Het is een festival met Friese lokale bands in het wat het huttere segment qua muziek. En het is ook voor nijere bands om een podium te bieden. Maar dit keer hebben we gekozen voor reuniebands, omdat het balwerk 50 hier bestaat. 8 hurde bands, met al die verschillende soorten stijl muziek. De herste sketches, die het ska, die moet ik eindigen, faceband. Revolutie Nederland, punk, die zit het meeste tegen bij Intoxication, ik punk. Die hebben wat in het begin van de beeld zetten. Ja, die man die drinken al wat, dus die moeten net laat. Even zien, hebben Peel, die iepen niet. Om kwartier of fjouweren, Arnold, hè? Ja. Fjouweren door zaal iepen, kwartier van fjouweren zaal iepen. Wie hebben we dan nog? Disintegrate, death metal, technische death metal. Dan hebben we nog eens een keer Kadaverbak. En Kadaverbak die had even een extra lange ombouwtijd. Die man die zette een mooie speciale show. Die Helly Bert-Jan, Zuidema. De zang, waarom, in de muziek. Het Jan Switters had weer even een mooi techniekje wat van elkaar tovert dat ze mooi spelen. Dus ik denk dat dat een hele spectaculaire show wordt. Ja, geweldig. En we hebben zelf Tie Down. Ja, wat doen wij? Rug uit, rug om aan. Ja. Vertel je wat door de band? Tie Down, hè? Zelf? Ja, we zijn begonnen in 96. Toen hebben we CD maken, Control. We hebben een tweede CD maken, Pedal to the Metal. We hebben hoop optredens dingen. Op een uur viel de band uiteen. We hebben nog een overlijden gehad, diktes wie overleden. Kwam er een eigen gitarist bij, Michel. En toen gingen we nog wat bandwisselingen. De bassist die voelde bewaaien en dan gingen we nog de bassist die hellen. Deze reunie is puur de line-up, laatste line-up van 23 jaar weer rond. We're gonna smash their brains in, 'cause ain't got nothing in them. Hoe zit het bij hem oefening? Ja, dat gaat aardig goed. In het begin 1 keer in de maand. En we hebben nog sinds de simmerstappen hebben we 4 keer achter geoefend. En nou ja, wij klappen zo'n 16 centje nummers in 40 minuten er terug. En ja, het tempo loopt ik knap heen. Vertel eens wat door de band. Ja, punkband, we zijn begonnen in 2004, denk ik. 2004. En op een gegeven moment ik wat bandwisselingen gehad. We hebben mooie optredens hier, mooie bands zoals de UK Subs, Total Chaos, Oipelooiker, in de punk wel leuke naam, GBH, nou ja, dat ben wel een grote naam. En ja, op een gegeven moment in een veertje raken het wat uit, wat door een veertje. Iedereen geeft wel zo een paard en nou, het zingen hier vind ik wel even leuk was. Ik ging aan toch dat we het ooit doen dat zo, maar ja, toen ik dit aeroport zette, ben ik genoeg die zijn naar het bijspelen, dan moet je hem ook spelen. Ja, ik denk dan Freek, gitarist die als eerste maar stappen weer, ik denk die zal vast net willen. Nou, die was heel enthousiast. En dat stuts mij ook. Nee, het wordt dik feest. De kaartverkeer rent wel aardig, geloof ik. En ik denk zo aan de kassa. Hier komt een snack mooi te staan, mooi lekker eten. Franke Visser van de Limit Records, die komt de platen verkopen. Dus het is, ja, dat wordt het wel wat leuk omkleed. Erbij wezen, want het kost ik nou in de al. $12,50. Al in elkaar gehoord? Alleen een Al in kijker. elkaar. Zuurtje zit er thuis.